De buitenlandse studies van Stenden stellen helemaal niet voor. Dat schreeuwt de Volkskrant op grond van anonieme peteren met docenten en studenten. De kwaliteit is 4 onder de maat en gewoon docenten zonder kwalijk Engels spreken. En in Qatar zou zelfs corruptie plakvinden met diploma's. Dat herkennen wij niet. Wij herkennen geen signalen dat er op de een of andere manier op die manier fraudes wordt gepleegd of diploma's worden gekocht. Ik ben nu zelf derdejaars student en wij als studenten van de hotelschool krijgen de kans om een module in het buitenland te lopen, 1 of 2. En ik ken genoeg leden hier van de vereniging die voor die keuze gaan en een module in het buitenland gaan lopen. Maar de reacties zijn over het algemeen heel erg positief. Die schoenen zitten niet onderhand. Maar dat door de onderwijsinspectie op het stuit een specifiek onderzoek naar Stenden of die publiek geld gebruikt had bij het opzetten van vestigings in Bali, Bangkok, Qatar en Zuid-Afrika. In mei komt de inspectie met haar conclusies. De meisjessenskipserie van Stenden zocht het rapport opvallend genoeg met betrouwen in de meter. De medezeggenschapsraad is wel een orgaan wat vaak dan op de hoogte wordt gebracht door docenten of door medewerkers als er misstanden of als er iets te vragen zijn. Want dat is dan ook de juiste weg om zaken te vragen. Nou, eerlijkheid, en dat kan ik terecht zeggen, hebben ons die zaken niet bereikt. Dus ik heb mijn twijfels over deze zogenaamde bronnen. Orenbeschuldigingen in de Volkskrant gaan over geldvergriemerij bij het opzetten van een vestiging in Berlijn. En het reisgedrag van de jerdere directeur Robert Veenstra, nou voorzitter van sportclub Heerenveen. Die bij vleenreizen vooraan in een luxe stoel ziet, wil het oorpersoneel achterin zitten moest. Er is sprake van een reisprotocol volgens welke er gereisd wordt. En daarin is ook beschreven dat het college van bestuur business class mag vliegen. Intussen vreegt Stenden aan studenten geen extra bijdrage meer om onder oren reiskosten voor stagebegeleiders van te betalen.